vies vind ik het eruit zien. Het smeert nog. Een diepe wond, vooral van binnen. En het is behoorlijk pijnlijk voor de 5-jarige Mary. Vivianne Vreeling, de eigenaresse van het paard, merkte dat het niet goed was. Ze heeft 12 paarden en ze waren behoorlijk onrustig in de wei. Maar snel kwam ze erachter wat er aan de hand was. Nou, ze was hengstig en toen moesten we, wouden we gaan dekken. En toen was ik er aan het bandageren en ja, dan schrik je gewoon en zie je in één keer die wond zie je. Ja, en dan schrik je gewoon. En ze stond gewoon in de wei? Ze stond gewoon nog in de wei, ja. De veearts kwam kijken en zag dat de wond is veroorzaakt door een stomp voorwerp. Ik vind het een hele wond eigenlijk voor een stomp voorwerp, dus het moet wel met behoorlijk geweld gegaan zijn. Om van de schrik te bekomen blijft de paardenwei de komende dagen in Bassen nog even leeg. En de paarden gaan voortaan 's nachts ook op stal. De politie heeft een onderzoek ingesteld.